Mijn naam is Sanne en welkom bij Een Beetje Bijzonder. Mijn laatste video was een video waarin ik vertelde over hoe het met mij ging op dat moment. En in die video deelde ik een aantal tips die mij toen hadden geholpen met mijn autistische burn-out. In die video had ik het ook over meerdere dingen, dus vandaar dat ik nu nog een keer een video maak met alleen die tips die mij hebben geholpen. In de eerste helft van 2021 ging het niet goed met mij. Zoals ik net al zei, had ik dus waarschijnlijk een autistische burn-out. Dit is niet door een professional vastgesteld en volgens mij is dit op het moment ook nog niet mogelijk. Maar de symptomen leken er wel heel erg op. En ook in de tweede helft van 2021 ging het nog steeds niet heel erg goed. En zat ik dicht tegen een autistische burn-out aan. Of misschien zat ik er gewoon nog steeds in. Nu gaat het gelukkig een heel stuk beter. En in de afgelopen jaren heb ik een paar basisdingen geleerd. En ik heb gemerkt dat als die basis goed gaat, dat ik minder snel afglijd in een negatieve spiraal. En in deze video wil ik die basisdingen dus met jullie delen. Helaas is een autistische burn-out een veel voorkomend probleem. Dus ik hoop dat deze tips jullie kunnen helpen. Tip nummer 1. Heel veel rust. En ik snap dat rust nemen niet altijd mogelijk is, want je hebt verplichtingen, je hebt taken die gedaan moeten worden. En hierdoor kan het zijn dat je niet de rust krijgt die je nodig hebt. Maar probeer toch zoveel mogelijk rust te nemen. En rust nemen kan niet altijd goed voelen. In het verleden, als ik rust nam, voelde ik me heel schuldig en ik voelde me heel nutteloos. Maar ik heb gemerkt dat als ik niet mijn rust neem en toch stug doorga, terwijl dat eigenlijk niet meer gaat, ik nog minder gedaan krijg. En me daardoor nog schuldiger en nuttelozer voel. Niet rust nemen werkt dus averechts. Het is dus belangrijk dat je je rust pakt. Zoveel als dat je nodig hebt en zoveel als mogelijk is. Dit heeft mij geholpen om uit mijn autistische burn-out te komen. Hoe je rust neemt en wat voor jou werkt, dat is voor iedereen anders. Sommigen die krijgen rust door een dag alleen te zijn. Anderen krijgen rust door een avond spelletjes te doen met vrienden. Dus ja, wat voor jou werkt, probeer dat te onderzoeken. En om je wat ideeën te kunnen geven, ik heb al eerder een video gemaakt met 10 manieren om te ontprikkelen. En de link naar de video vind je hier of in de beschrijving. Tip nummer 2. Routine. En dit klinkt misschien een beetje tegenstrijdig met mijn vorige tip. Omdat ik net zei dat rust nemen belangrijk is. Maar routine in je dag aanbrengen is ook heel erg belangrijk. Voor sommige mensen is het aantrekkelijk om een hele dag in bed te blijven liggen als ze niets te doen hebben. Persoonlijk heb ik gemerkt dat ik me hier meestal niet beter door ga voelen. En ik denk dat dit voor meerdere mensen geldt. Natuurlijk is het prima om af en toe een dag in bed te blijven liggen. Daar is niks mis mee. Maar als je dit dagen, weken of zelfs langer doet, dan gaat het je echt niet helpen. Structuur of routine aanbrengen in je dag kan dus juist rust geven. En dat zorgt ervoor dat je over minder dingen hoeft na te denken. Want wat je doet gaat op een gegeven moment een soort van automatisch. Iets wat voor mij heel erg hielp was mijn hondje Mila. Zij moet nou eenmaal 3 keer per dag uit. Ze moet 2 keer per dag eten. Zij is afhankelijk van mij. Dus ik kan dat niet overslaan. Dit gaf voor mij heel veel structuur. En die structuur die ik door haar heb, bracht mij in beweging om ook andere dingen te kunnen doen. Hiermee wil ik overigens niet zeggen dat je maar een hond moet nemen als het je niet lukt om structuur aan te brengen in je dag. Een hond vraagt namelijk heel veel verantwoordelijkheid, tijd en energie. En dat is iets om echt goed over na te denken. Structuur is dus belangrijk en probeer dit zelf of samen met iemand aan je dag toe te voegen. Ga bijvoorbeeld op dezelfde tijden naar bed. Sta op dezelfde tijden op. Eet op hetzelfde moment in een dag. Je zult zien dat dit helpt. En natuurlijk is het oké om soms 8 uur lang op de bank Netflix te kijken. Dat heb ik ook echt wel gedaan toen ik me zo slecht voelde. Soms is dat gewoon wat je nodig hebt. Tip nummer 3. Beweging en voeding. Beweging kan je helpen om je energieker te voelen. En dit klinkt misschien gek, want we hebben ons allemaal wel eens vermoeider gevoeld na het sporten dan ervoor. Maar als je beweegt komen er dus stofjes vrij, waardoor je je juist beter en energieker gaat voelen. En hiermee wil ik niet zeggen dat als je je nou heel rot voelt, dat je maar gewoon moet gaan sporten. Maar het kan al helpen om eventjes een blokje om te lopen en even een frisse neus te halen. Of even rekken en strekken in de ochtend of avond. Dat kan al een enorme boost geven. En de ander die ik bij deze tip noemde was voeding. Toen ik mij zo slecht voelde, at ik voornamelijk suikers en junkfood.
Niet echt gezond dus. En natuurlijk is het oké om af en toe ongezond te eten, maar voor mij was de balans ver te zoeken. En ik voelde me juist sloom en minder energiek door. Terwijl dit het tegenovergestelde was van wat ik nodig had op dat moment. En ik denk dat ik wel kan zeggen dat ik een suikerverslaving heb. En zeker als ik vermoeid of overprikkeld ben, dan is dat snel iets wat ik tot me neem. Dit vind ik natuurlijk niet leuk. Maar ik probeer mezelf niet te veroordelen en gewoon op een hele rustige en liefdevolle manier een eetpatroon te bedenken waar ik me wel beter door voel. Dat is gelukkig de laatste tijd redelijk gelukt en ik merk dat echt in mijn energieniveau. En wat houdt voor mij zo'n eetpatroon in? Voor mij betekent het genoeg voor wat ik nodig heb, gevarieerd, gezond en af en toe ook ongezond, natuurlijk. Tip nummer 4. Echt vrijnemen. Sommige mensen vinden het moeilijk om hun werk of school los te laten als ze er niet mee bezig te hoeven zijn. En ik denk dat ik een van die mensen ben. Ik zie een beetje bijzonder als mijn werk. Dat is het niet. Ik verdien er verder ook niets mee. Maar ik ben er wel ontzettend veel mee bezig en ik stop er heel veel tijd in. En als ik er niet actief mee bezig ben, dan ben ik er wel passief in mijn hoofd mee bezig. Overdag, 's avonds, 's nachts, in het weekend, tijdens vakanties. Dit is niet altijd even handig, heb ik gemerkt. En daardoor is het voor mij heel belangrijk om af en toe echt vrij te nemen. Tijdens mijn vakanties probeer ik echt bewust een pauze te nemen van een beetje bijzonder. Maar ook in de weekenden of de avonden probeer ik vrije momenten in te lassen voor mezelf. Ik vind dit oprecht best wel moeilijk. Maar ja, wil ik balans houden in mijn energieniveau, dan is het wel echt nodig. Iets wat mij heel erg helpt is tijden afspreken waarop ik met een beetje bijzonder bezig ben en wanneer niet. En als ik me daar niet zo goed aan kan houden, dan helpt het mij om een timer te zetten. Zo dwing ik mezelf om niet constant met werk bezig te zijn en op te laden op de momenten waarop ik vrij ben. De laatste tip, tip nummer 5. Een pauze van social media en beeldschermen. Social media en beeldschermen hebben best wel veel invloed op mij. En ik denk dat dit voor meerdere mensen geldt. Zeker op momenten waarop ik me niet zo goed voel of heel erg moe voel, is het aantrekkelijk om mezelf als het ware te verdoven met de beeldschermen. Ik kan me in zo'n periode verliezen in series, in YouTube filmpjes, in Instagram. En voor ik het weet ben ik zo een paar uur verder. En ondanks dat dit me tijdelijke afleiding en verdoving kan geven, word ik er meestal niet gelukkiger van. Integendeel. En daarom las ik af en toe een pauze in van social media of beeldschermen. Soms een paar dagen, soms een paar weken, soms langer. In de zomervakantie had ik een pauze van een paar maanden. En dat was toen echt hoog nodig. En dat heeft me ook heel goed gedaan. Het kan ontzettend lastig zijn om hier een goede balans in te vinden. Ook voor mij is dit nog steeds een zoektocht. Maar ik leer gaandeweg. En het is belangrijk om jezelf eraan te herinneren dat we allemaal wel eens terugvallen in oude patronen. Ik probeer me nu bewust te zijn van wat ik op mijn telefoon of op mijn laptop doe. En als ik merk dat ik weer eens doelloos random YouTube filmpjes aan het kijken ben of constant aan het scrollen ben op Instagram voor niks eigenlijk, dan roep ik mezelf terug. En herinner ik mezelf er zonder oordeel aan dat dit niet iets is wat ik wil doen. Ik heb gemerkt dat dat voor mij het beste werkt. En wat voor mij ook goed werkt, is mijn aandacht richten op positieve input. Dus als ik op social media of een beeldscherm zit, dat wat ik binnenkrijg positief is. Dus dat het mij motiveert, inspireert of energie geeft. Een aantal voorbeelden zijn mooie muziek, goede documentaires. En op YouTube en Instagram volg ik een aantal mensen die mij dus die inspiratie geven. Ik probeer echter wel te kijken naar hoe realistisch iets is. Want tegenwoordig kan je dingen makkelijk mooier maken dan dat ze daadwerkelijk zijn. En daar probeer ik me bewust van te zijn. Goed, dit waren 5 dingen die mij helpen wanneer ik last krijg of heb van een autistische burn-out. Het lukt me gelukkig steeds beter om hierop terug te vallen. En soms lukt het niet. Het is en blijft voor mij ook een zoektocht. Het is in ieder geval fijn om een basis te hebben. Ik hoop dat deze tips ook jou kunnen helpen wanneer je in een periode zit met weinig energie. Zijn er dingen die jou helpen, maar die nog niet tussen dit lijstje staan? Laat het me weten in een reactie onder deze video als je wilt. Het hoeft niet, het mag wel, maar ik ben heel erg benieuwd. En dan was dit alweer voor deze video. Bedankt voor het kijken. Ik hoop dat je er wat aan hebt gehad en tot de volgende keer. Doei!